Zo, je zou je die man ding. Ik denk dat nou een hypermodern gebouw mi boshi. Want toen zing plaat, want toen udu naki. Zo weet je, cementbord. Ik dacht dat het helemaal van steen zou worden, helemaal dicht met schuiframen. Je weet je, op dat door je gewoon in zee, je koel direct, want hij 6,5 miljoen. Boei. Weet jullie van waar dit alles naar voren is gebracht? Jullie kennen die mevrouw Makra. Mevrouw Makra is die mevrouw die dankzij haar leerkrachten vandaag de dag een bril hebben. En hun tanden niet schot en scheef zijn in hun mond. Want eerder hadden leerkrachten geen bril. Ze wisten niet wat een bril was. Dankzij mevrouw Makra. Toch? Hebben jullie een bril. En hebben jullie mooie tanden. Dus gaan jullie met je mooie bril en je mooie tanden gewoon op de vloer zitten en lesgeven. Want meubilair no de. Die mevrouw heeft een hart voor onderwijs. Maar ze achte prioriteit. 6,5 miljoen SRD. Giwa woyo. Is die mevrouw die zei van IMF van toen, is geen IMF van nu. Dus die IMF van toen was een ander IMF. Deze IMF is weer een ander IMF. Deze IMF is een VHP IMF. Want vandaar kom je toch, VHP toch? Je zei toch, ze hebben je genaderd, want ze vonden je capabel en intelligent. Ik weet niet wat zo capabel is, ze intelligent. Je bent van onderwijs. Ja, of LVV. Maar je acht de prioriteit aan een markt. En dan vind je het raar wanneer die leerkrachten je vragen of zeggen dat je niets voor ze hebt gedaan. Dan heb ik jou een verhaal voor bril, want eerder droegen ze geen bril. En een verhaal van vrij tandheelkundige behandeling. Want eerder hadden ze geen tanden in hun mond, of hun tanden waren schot en scheef in hun mond. O mijn Jezus Christus, van waar komen deze mensen? God alleen weet hoor.